about to begin. Conta by querido viewer, querido televidente, bem-vindo em outra edição de The Brunch with Maui Show, variety podcast. Caminho me sinta conversa sempre com meu co-host / invitado interessante, gente que não conhecer, pero que te encontra super curioso para contar-nos coisas que não estava de saco de tomar lugar aqui na show. Awe meeting não pero dois invitados. Pero prometo sempre me que dou crédito na estancutância e programa aqui possível e nós está gravando o programa aqui a trobe for de veranda na Landhuis Vredenberg. Nós depois na veranda na Bramenweg 205200824 em nome por Yama para boa boa reservação se você organizar evento, casamento, nascimento, qualquer celebração que você tem aqui não lugar ideal caminho por nós essa aqui e por motivo é também nós gravamos o programa aqui na Padunabo assim tique feel também de que o programa que está treze tem o programa aqui tem o podcast aqui nós está para business and economy nós está para natureza e meio ambiente nós está para também de mestre para desenvolvimento que tem IT software apps social media nós tem urban reports também nós está para Hollywood news pues botar podcast que cobre todo tipo de tema. A nós está para que tu riba entre outros também economia, em particular economia local. Sobre a mim invitado de AWE, nanta iniciado projeto que está dando pista mais tanto de que está produzir aqui na show para o qual te trata alimento. Por motivo aí também me chama bom menino na me invitado Reine Keizer e Berber van Beek que AWE te acompanha e lo duna busan também num comentário riba e notícia não nós tem den e show como preparar para busan trobe awe Berber Reina bom bini den Brunch with Maui Show pa e viewer nang televidente nang mita pa com papimento com nang comprometer bom pero dor ko nang prefera expressar na mes mais mio possível nang papi holandês back pero nós por riba e show para gran parte no papimento e me que comida chá de mes hora também que tem para ajudar-nos a criar nanta sorte também para o show aqui está possível. So, é que brunch show e brunch é que da parte do show. Shadi, danke a trobe. De mes é invitado nanta conhecer cerca bota também. Danke a trobe como me portei aqui, não? Wat está abrir para o Danke a trobe. Seguro, para bom é bastante um monumento nacional. Tem que vir nos fotos. Sim. Green Force Live and Catering. Interessante na The Hidden Green Movement. Sim. Dan concerto tá interessante. E nan meta não é interessante por causa. Eu quero você não conversar específico aqui não tá. Essa conversa acaba, não tá bodilante um aí. Ok. Aqui não tá para quieto. Ok. Vamos dizer aqui, o que não tá assim. Sim. Aqui não tá bem cabra e bateu. Hopi. Entendi. Ela disse que o viewer televidente disse que preferar produto local. Sim, claro. Sim. E Hopi de nos produtos, ela muito que eu dentro tá para mim de da monte aqui. Bom, danke trobe. Esse aí está nos hóspede aqui na Shahadi Edin, proprietário de Landhuis Vredenberg e também de veranda. Caminho pois nos está tendo esse show aqui. Sim, net me te introduzir para o meu Shadi de background, me mestre do nele shout out o rato. Laga nos bang começar com a pergunta com tur ecos que a começar com the Hidden Green Movement a começar. Kikweta. The Hidden Green Movement is een awareness campagne die laat zien wat we allemaal op Curaçao groeien, wat er allemaal verbouwd wordt, wat er niet alleen aan groente en fruit, maar bijvoorbeeld ook aan dierlijke producten allemaal op Curaçao wordt voortgebracht. We laten zien wie de boeren zijn, we laten zien wat hun productiemethoden zijn en allemaal met als doel dat de mensen bewust maken dat je voor lokale producten kan kiezen.
Want als je kiest voor lokale producten, blijft het geld voor de economie, zorgen we voor een sterke gemeenschap, eet je ontzettend gezond. En ja, met z'n allen worden we sterker. Misschien nog iets toe te voegen. Ja, nou ja, het is ook dat het geld in de economie vooral blijft, maar ook het milieu met global warming om dat tegen te gaan. Dat je meer lokaal koopt in plaats van dat er voedingsstoffen vanuit Europa of Hawaii of wherever het vandaan komt. En ja, we hebben ook een logo waarbij je dus zichtbaar kan zien van wat lokaal is. En hoe hebben jullie de rollen verdeeld? Want volgens mij worden de interviews die worden door Reiner gehouden en jij zorgt meer voor het beeldmateriaal, hè? Ja, we doen het echt samen. En met een enorm team aan vrijwilligers. Ja, met echt een team van 50 vrijwilligers ongeveer. En eigenlijk kwamen we gewoon, toen ik weer terugkwam op Curaçao, toen keek ik rond en dacht, nee, er zijn zoveel keren lang, maar waar zijn ze en wat doen ze? En we zien ze niet. Dus, mijn background is fotograaf en permacultuur. Permacultuur zijn ontwerpjes. Want je hebt in het verleden, den passado boasi documental tammen, no? Documentario. Ja. En we hebben ook in het verleden dus ook permacultuur, heel veel background knowledge daarvan. Dus die combinatie van fotografie en permacultuur kwam bij elkaar bij de filosofie. En toen zei ik, hey Rijn, ik heb een idee. Laten we de boeren meer zichtbaar maken. Ik dacht, nou, ben ik binnen 3 weken klaar. Ruimna dacht, nou, 3 maanden. En nu zijn we een aantal jaar verder. Want de intention, dus de bedoeling was om dit tijdelijk te doen. Ja, het is ook echt een tijdelijke campagne geweest waarin we iedere maand een boer in de spotlight zetten. De boer die hadden we gekozen eigenlijk vanwege de productiemethode, de producten die hij voortbracht, de manier waarop hij of zij in het leven staat en daarmee de verschillende culturele achtergronden om te laten zien, nee, die enorme variëteit hebben we hier op Curaçao. We hoeven dat niet allemaal van ver te halen met een vliegtuig met een boot. We moeten gewoon kiezen voor wat we hier verbouwen. Ja. En om dat een impact te geven dachten we, nou dan doen we dat voor een jaar. En we hebben het is 1,5 jaar geworden. In alle kranten, met alle kranten hebben we afgesproken dat 1 keer per maand op een vaste dag in alle kranten hetzelfde verhaal verteld zou worden over de boer die geïnterpreteerd zou worden. En op die manier dat we een soort mediabom zeg maar willen lanceren. Dat je die dag dan ook via de social media bekendgemaakt op onze website werd de nieuwe boer onthuld. En zo kweekte meer en meer nieuwsgierigheid van hé, en wat gaat er dan volgende maand komen? Dus op die manier zorgen we ervoor dat er op een hele leuke manier meer awareness werd gekweekt. En ja, de productie van zo'n campagne kost ontzettend veel tijd, energie en ook wel geld. En daarom hebben we het als een tijdelijke campagne neergezet. Want ja, wij hebben dit eigenlijk vrijwillig gedaan. En op een gegeven moment dan wil je ook andere dingen doen met je vrije tijd. Dus vandaar de tijdelijke... Maar het is uiteindelijk iets heel moois geworden. Ja, zeker. Het is eigenlijk meer groter uitgegroeid dan wat we eigenlijk hadden gedacht. Het is ook een grassroots, dus van onderaf naar boven toe. Dus van voor het volk naar het volk toe, dat zij de informatie en de kennis krijgen en dat het dan van daaruit ook de filming van bovenaf komt. En het leuke is dat we heel erg ook uitgenodigd zijn voor presentaties, voor eigenlijk ook besprekingen van hoe kunnen we dit verder aanpakken van bovenaf. Dus dan hopen we dat we uiteindelijk in het midden de movement doen. Nou, dat mensen niet denken dat wij, dat ze daar niks van zullen zien. Dus sobre dice aqui, de mensen televidentes e viewers, nós também pues visitar a website de The Hidden Green Movement. Isso aqui te diz para dar uma introdução de quem me invitaram a andar esse man aqui. Nós também repassar aqui que eu estava até esse man de 5W Press atrás de Lomba e disse que nós vamos continuar com a parte de The Hidden Green Movement, que realmente vale a pena para botar bistri bij essa aqui. E awe, mi co-host nang nandawa que notícia na onde comi, nan sa mais ou menos aqui que também tem show de awe, que tá notícia nang bastante impactante a trobe. Vou brincar minha website maneira de conhecer
via die 5wpress.com e se bij 5wpress.news ora able te llegar arriba a página com a última updates de notícia que tem. Pues nós estamos começando com mais recente, nós estamos repassando esse man e nós estamos começando com artigo que nós escrevi mais ou menos semana passada que está regardando aqui no efeito na direito social. Bom, esse aqui é artigo lá que nós vimos artigo evergreen porque dali é saber de um futuro sobre o conteúdo não cambia e não perde seu valor noticioso, mas vou mesmo por mim aqui não trata aqui não pues de 10 efeitos negativos de rede social que é banda escura de rede social e nós resumimos aqui o artigo aqui trata entre outros o aspecto de cyberbullying. Ja, uma coisa que nós também também para social media, outra coisa que nós também é toda a imagem perfeita que nós também para social media te conduzir também a uma autoestima reduzir. Social media tem efeito também para nossa saúde mental e tem característica adictiva, pois que por conduzir na adicção, então me te quer que bem futuro também me te vai papel com afirmar riba o tema aqui sobre é problema que não também está notando tem aspecto de desinformação, misinformação social media também está ocasionando atenção deteriorar que vamos dizer atenção não por puta atenção riba para muito tempo rede social também está recebendo sujeito também na gente não tem mal intenção, dus gente não que nós vemos está acto na imoral, não approach por muito não, pois por mim está consciente de isso aqui. Social media também ainda tem dor, bota basic de viola a própria privacy tem hora com informação que bota compartilhar aí não. No momento que você está adicto na social media também, você está comunicando somente através de social media, isso aqui pode conduzir a uma isolação social também. E uma coisa também que dia para dia nós estamos mirando a social media está material inapropriado. Então, pode esse cai entre outros, você coisa que tem mais a ver com o setor de adulto, entretenimento para adultos na nós visa e aqui não também depois maduna conselho final não para o risco na de plataforma social é sempre bom para notificar a autoridade em caso de suspeito sério de abuso ou para tomar contato com a organização de maneira afirmar se você tem problema com adicção na social media e aqui não vou primeiro também vários fontes na comigo a consultar para o qual trata o tema aqui. Esse aqui está artigo que vou compartilhar também com outro maior e com outro que pode ser interessante. Bij die verslaving was ik laatst had ik een fotoshoot in een afkikcentrum. En toen vertelde ze dat er heel veel afkikcentrums nu aan het groeien zijn voor mensen die helemaal verslaafd zijn aan social media en aan scrollen. Die dan 12 uur per dag alleen maar doelloos zitten scrollen. Ja. Ik vond het best wel heftig om toen ik dat zo hoorde van wauw, dus het is een afkikcentrum voor het scrollen op de telefoon. Ja. En ook jezelf opnemen. Ja. Dat wordt op een gegeven moment dat wordt verslavend. Ja. En dat zorgt natuurlijk voor een nodige problemen inderdaad. Ja, en die mentale state of mind ook. Dat heb je zelf ook natuurlijk. Ja. Wij proberen dan met de Hearing Green Movement proberen we juist positieve impact te geven in plaats van dat je juist mee kan doen en erbij kan zijn en zelf impact kan brengen. Ja. Ja. En we laten ook zien dat je eruit kan gaan, dat je naar de markten kan gaan die georganiseerd worden, dat je naar de boeren kan gaan die zelf een product aan huis verkopen. Ja. Dus op die manier dat je eigenlijk meer experiences outside de phone krijgt. Precies. Ook al zijn jullie op social media actief. Ja, zeker. Ja, er zijn ook positieve dingen. Ja. Nee, maar er zijn voldoende positieve dingen te vinden op social media. Het probleem is, er zit ook gewoon heel veel die algoritme.
En het verslavende aspect, hè, dat mensen al heel snel bepaalde dingen blijven herhalen zonder dat we het door te hebben, dat ze telkens naar hetzelfde blijven kijken. En dat je zoveel tijd aan kwijt bent. Ik heb voor mezelf kwam ik op een gegeven moment erachter als ik s'nachts even wakker word, dat het voor mij heel makkelijk was om de telefoon te pakken. Dus ik heb mijn telefoon er niet mee. Ik gebruik hem niet meer als wekker, ik heb gewoon weer een wekkertje. Ja. En de telefoon ligt ergens in de woonkamer en die blijft daar tot de volgende dag. Ja. En wij hebben nog het geluk dat we uit de oude tijd komen zonder telefoontjes. Ja. Maar al die kinderen die nu opgroeien, die weten niet deze. Dus die hebben geen referentie. Dus ik weet niet hoe goed zij nou kunnen scannen van hoe verslaafd ze zijn. En wat voor mentale impact van ik moet hier anders zijn. Ik moet meedraaien met deze mode of met dit, want je wordt toch de hele tijd voor de dingen. Je krijgt alleen maar één ding aangezet en dan nog meer van dat. Dus dat is best wel, dat komt wel een beetje zorgen. Ja. Nou, daarom schrijf ik ook dit soort artikelen, om mensen dus wat bewuster te maken. Paciënten en consciente pues con nos mister tomar nota de riesgo en aangeven sobre de futuro de nos unen también te depender com nos te deel com tipo de tecnologia e plataforma aqui sobre wanneer je dus kibikaba e plataforma aqui nan tem banda escura como me servir consciente de dia. Assim, pues, estava começamento de semana, depois outra notícia. Bom, ja, amante de película de action. Outra notícia que eu estava dizendo aqui está com a companhia de produção Marvel está trazendo de 4 películas de Spider-Man. O produtor Kevin Feige, que está na cabeça de Marvel, a disse que tem que revisar Gizmodo. E está de follow-up para Spider-Man No Way Home, que estava por vista de 3 películas de Spider-Man que está saindo de Disney. Que estava super exitoso, by the way. Bom, por isso sim, de toda película de Marvel, Bob de Disney. Pero Spider-Man No Way Home definitivamente estava com êxito. E esse abuta com vamos dizer que é algo diferente também sobre de 2 películas de Marvel que tem de 4 partes depois de Captain America. Dus para amante de cine, por ganhar a declaração de Kevin Feige, pois via link como eu botei artigo aqui para botar dele from the horse's mouth, maneira de kijken jullie naar Marvel films? Af en toe. Nee, ik vind het wel mooi. In de bioscoop of zo, dan heb je ook die effecten er allemaal bij, dan vind ik het leuk. En, maar niet dat je de verhaallijning kent of zo? Ik ga niet zo diep dat ik inderdaad alle karakters en alle... Nee, daar ga ik niet helemaal in. En jij kijkt er helemaal niet naar? Superheroes zijn de lokale boeren. Ja, precies. Dat zijn mijn idolen. Dat zijn mijn Spider-Man. Dat zijn jouw Spider-Man. Esse para o qual trata o tema de Marvel, esse man aqui também tem tique mais informação disponível. Jullie hebben natuurlijk gehoord van die grote error, hè, die grote storing die er was. Dat betekent een storing mondiaal, querido viewer. A nível mundial, com a bota com o aeroporto não estava a funcionar mais, banco não estava a funcionar mais. Estava em companhia mediática que não estava a funcionar na direita mais. Voor Austrália estava em notícia de chegar de supermarkt na caminho para não porosa e carga de self-scan mais. Entretanto, pues, tem pouco mais conhecido, tem a maneira minha indicar anteriormente acaba. Tem solução disponível, mas tem hora para mostrar de gente com conhecimento técnico para ajudar porque sabe. Pero está de conta relevante para quedar na altura de coisas que se a companhia ou qualquer outra coisa portar a queda afetar door die storing aqui, tendo em conta que tem gente com mal intenção, dus mensen met slechte bedoelingen, que busca maneira de oferecer serviço na guia câmera hoje. Não, esta câmera aqui. Perfeito. Dus tem gente que Mr. Tene conta pues que tem gente com mal intenção, que está apresentando mesmo como trabalho de CrowdStrike, então bota donando acesso pues no sistema, né? Dus tá bom para nós estar na altura de estar aqui e ter em conta que sim. E botar aí dus mais, se você quer mais informação, se você aborto afetar
door die storing aqui, lo mi visto sin aqui, check e artículo aqui sobre mim, abuda parte de links, sabe, com participação na CrowdStrike, como chega aí não, e também advertência com o diretor de CrowdStrike, George Kurtz, aduna den revista Bleeping Computer. Yes, ja, dit is echt. Soms denken we ook, was een storing, het is alweer voorbij. Gelukkig maar, we gaan door met de dagelijkse gang van zaken. Maar zo'n storing, in het groot kan het ook betekenen dat mensenlevens in gevaar komen. Je kan patiënten niet meer vervoeren van de ene plek naar de andere plek. Of je kan de producten die mensenlevens kunnen redden niet meer verplaatsen. Maar als we kijken naar wat het betekent voor Curaçao, stel er zou een week lang geen vliegtuig meer kunnen landen. Ja. We zouden honger krijgen. Er waren op een gegeven moment problemen met bepaalde vluchten. Alleen ja, het vliegveld Curaçao International Airport kon er niks aan doen. Het vliegveld zelf is niet geraakt door deze storing. Maar ja, American Airlines die landt hier, KLM die landt hier en die hadden dus wel problemen met deze storing. Ja, dus, en dit was niet kwaad bedoelde storing, het is gewoon een storing. Maar het is wel een goede wake-up call van hoe kwetsbaar wij zijn en hoe gevoelig al die technologische ontwikkelingen en hoe eigenlijk, hoe super kwetsbaar wij zijn. En we gaan altijd nog vanuit dat het dan goed beschermd is en goed geregeld is, maar blijkbaar is het dus niet. En als er iemand is met een kwaaie bedoeling, als die daar binnen kan komen en het hele systeem uit kan zetten, dan hebben we een groot wereldprobleem. En dat gebeurt nu ook voor een deel, hè? Want je ziet nu dus dat meteen bepaalde figuren opduiken die dan zichzelf voorstellen als medewerkers van CrowdStrike. En ja, je geeft ze dan, vrijwillig geef je ze toegang tot je computers. Dus, het zijn hele enge ontwikkelingen voor de kwetsbaarheid van onze. Sí, te costan pero es solución definitiva pues por dura un par de semanas, pero me que cosa que te solucionar pero manera para te indicar é cosa que tá lás para futuro que por passa no momento que lá nos pisa se tava tem mal intenção dan wordt de hele boel platgelegd. En tot de kost van ons tamir acaba te hora ataque en dirigir ba cierta compañía. Of we moeten winnen. Hoe gaan we betalen? Hoe gaan we spullen invoeren? En dat hadden ze laatst ook met Duo, hè? Met Duo também estava tem dado momento problema com onde esse serviço não aguenta usar. 60.000 e-mails op straat. Wow. Ja, klopt. Ja. En het is kwijt, als het op straat ligt is het kwijt. Weg. Ja, je kan het niet meer binnenhalen. Nee. Je kan niet meer zorgen dat het wordt afgestemd. Ik denk in dit kader ook wel handig om te weten, 90 tot 95% wat op ons bord ligt. Dat we ook straks met die heerlijke brunch die jij voor ons hebt georganiseerd. Ja, 90 tot 95% komt vaak uit het buitenland. En ik weet hier bij de veranda wordt er veel lokale producten gebruikt, maar echt, als je naar de supermarkt gaat, ik weet dat meer dan 90% sowieso wordt geïmporteerd. En wij willen de nadruk leggen op koop lokaal, want als die vliegtuigen straks niet meer vliegen, willen we wel eten. Ja, en als je bijvoorbeeld kijkt... Nou, willen we. We moeten eten. Niet willen. Ja. En ook als je kijkt naar toen de grenzen dicht werden gezet door Venezuela, zag je ook in de supermarkt gelijk dat de grootste groente beschikbaar was. Ja. En duurde het even een aantal weken voordat er geen groente binnen zou komen, maar van andere plekken. Ja, op een gegeven moment uit de Dominicaanse Republiek importeren. Heel. Ja. Dus het is beter om alles lokaal en minder kwetsbaar en niet steunen. Daar heb ik dadelijk wat vragen aan jullie over, dus daar komen we zeker nog. En het heeft natuurlijk ook met de centen te maken. En zo komen we ook langzaam bij, nog steeds gaan we een poco naar het thema aan de Reina en de Berber te trazer. Pessoal, nós estamos orando agora aqui para notícia de Brasil. Nós estamos mirando aqui na tripão. Isso aqui é o que nós chamamos cação de playa. Então, o que passa científico na bem descobrir cocaína bem culpa de animal aqui.
Parece que é tribuna aqui na Igra. Na Igra está aqui na não. Não, aqui na parte links, não sei. Na Igra está aí. Então reação aqui me dá não, Igra está aqui não. Sim, não, na Igra aparentemente tem 100 quantidades de cocaína que não tem outra espécie não, pegar com a costa de Brasil. É soort de tribom aqui, na holandês não tem scherpsnuithai. Sim, me disse que minuto bij buscar een naam naar latin. Maar het zit, ja, scherpsnuit, ja, want het is snuif. Não. Lo que a resultado é tribuna aqui aparentemente não consumir droga que também acaba tem ao de costa. É suspeito principal é tribuna que não absorve o resíduo de laboratório ilegal de cocaína em jungle de Colômbia, de Brasil, de tipo de lugar. Então a cocaína também acaba bem na mão. Via de rio, né? Então, é tribuna que soorten aqui em particular a bem resultados de guarda roupa de cocaína e dena igra e também dena spirna. Dus é uma coisa mesmo que se botar na Brasil, então, ja, tem cuidado se botar bem com sope de tribuna contra em todo caso se tá sope de cação de praia para botar seguro como não tá. Ja, mandando cocaína dentro. Ja, obviamente, ja, cocaína com sals. Não, mas obviamente é coisa que não é bom para animal, não é bom para gente tampouco, se via de consumo de sope de tribom, é coisa que bem capa de culpa, não porta bom. E não estou estudando agora, não estou estudando, também aqui é coisa que está assim, com a comportação de animal, que me está assim mais perigoso. Sobre a nossa cocaína e a efeito de bem, mas botar link aqui não também para ele não é tanto é onderzoek, pero também para não permitir que o efeito na cocaína tire para nós e possivelmente também para animal sobre já não estudia essa aqui de outro animal de qual nós saco na chega de consumir cocaína, então e não a observar que também são coisas que cerca ele het is een oppeppertje. Ja. Maar het kost veel energie voor de dieren. Sim. Nee. No. En dan ben je lekker aan het snorkelen en dan valt zo'n haai aan en je kop. Ja. Nou, en wat ze hier zeggen, de vetverwerking van die dieren gaat erop achteruit. Dus als je denkt dat je een dikke haai hebt gevangen, heb je mogelijk een snuifhaai gevangen. Ja. Ken je die grap nog van vroeger? Haai. Ja, die klinkt niet anders, hè? Haai. Ja. E simples para o qual te toca. E simples para o qual te toca acontecimento aí na Brasil, ou fenômeno que está tomando lugar dentro de costa. Nós estamos passando para Holanda, o rato caminha êxito a bem resultado de uma tragédia, que isso aqui também tem que ver mesmo o que você está aqui na Corsou, mas isso aqui está passando na Holanda. A quantidade de ataques na Wolfriba Carneto subindo. Subindo duro. Então, assim, eu tenho prometer 3 semanas de aqui a registrar 267 ataques de wolf riba carne. Então, ano passado, eu prometer 3 semanas de 2023, estava 77. Dus dit is meer dan 3 keer zoveel. Het is vervelend, sobre a mim também estima animal, então me está contente que tem wolf atrobe na Holanda. Maar dit is natuurlijk wel vervelend. Nou, misschien moet het beter gecommuniceerd worden. Ik weet het niet, ik ben er niet klein. Dus, maar je zou misschien een betere strategie kunnen bedenken waardoor je de wolf dus beschermt uiteraard, maar dat je ook de mensen en de dieren beschermt. Aqui na nossa maneira, Maar op zich heel mooi. Ja, ik vind het ook een mooi idee, weet je. Ja. De natuur terugkomt. Ja. Want de wolf is inderdaad een inheemse soort. Door de opkomst van de mensen inderdaad. Toen is de wolf min of meer verdwenen uit Nederland. Maar ik geloof dat via Duitsland op een gegeven moment, omdat ze daar werden beschermd, begonnen ze op een gegeven moment naar Nederland te wandelen. Staken ze de grens over en zodoende is de populatie wolven
in Nederland weer opgelopen. Dan krijg je er weer wat lekkers bij. Kijk eens aan, jambo. Ik moet zeggen, minussen komen jambo. Jullie eten wel jambo toch? Zie je, maar jambo toch pas invitado. Ah no, a mí me siento como jambo. Sim, não, está em jambo de corso, em todo caso. Este está hecho con jambo de aqui, não? Sim, sim. Isso aqui está jambo para com, se você quiser, nós mostramos viewer na orato reina. Eu reina por wak é, sim, isso é levado. Dus mostrar ele bem a câmera aqui, não? E assim, botar vista de por aí, sim, graças. E se não tem aqui, e nós vamos mirar aqui na duche shop de jambo que nós a preparar para nós aqui. Me está ganhando, não é verdade como não está comendo jambo, mas me está comendo maneira portuguesa não está comendo. Esse jambo die ik vergeten. Nosso português. Deze. Van Vredenberg. En dat was 12 jaar geleden. Ah, kijk eens aan. Dat Daan mee. Sim, botei ele numa. Ja, heerlijk. Essa aqui tá e durante a bota um pouco não tá comendo jambo. Aí não se te gusta. Sim, não, me tá comendo português dus. Você lá com a português Santa Tre. Não está corte de pida pida, não está assim com carne mulá. Então cebola, que não. Assim assim me só come, pero assim que é só que. Sim. Também toma duas meses. Assim me tá comendo jambo. Como é estilo português, pero é só que se não dá para fam. Maar het is wel heel goed voor je bloed en zo. Het is iets met je bloed, dat het dikker maakt of meer voor je bloed. Je zou het even moeten uitzoeken. Ik weet het niet. Het is meer het idee dat de structuur vind ik gewoon niet zo lekker. Maar daarbij, doe vooral niet verlegen hoor. Ik wil vooral de kijkers waarschuwen dat het misschien een beetje onopgetet is. Oh nee, geeft niet. Ze kennen het al hoor. Want er zijn genoeg mensen die dat heerlijk vinden. Ja. Dus eet maar lekker. En laat ons wel weten, want ze willen wel weten. Kom in jambo na veranderen de smaak. Op de douche. Staat moet de camera even doen raad het worden. Ik zie hier ook nog wat staan hoor. Sim. Mas sobre tem umas coisas berbers, se porque mostra tostones não coisas tem a preparar aqui não, a botella de câmera. Deze? Ja hoor, iets meer naar beneden. En dan kun je die zelf besturen. Maar ik heb Aqui vou poner a televidente tostones e tem mais coisas na caminho aqui não. de vis. Ah, essa aqui sim me tá comendo. Fish tacos. Virei a câmera disso de back. Danke Bianca. Dus nós tem jambo, nós tem tostones, nós tem met show het je banana. Nós também orato riba ali. Caminho me mostrar os campos. Quero sonar terceiro como appetizer orate. Pero nós temos aqui um par de casbal também aqui na veranda, dus diz que nós temos mais coisas de cheese, nós estamos mal criando os hobby bom aqui na veranda e o que Bianca acaba de trazer, mas claro também, não porque sim mostra você que festa com então é bom, é festa com nossa banca brunch hour. Dus je ziet het. Netjes verzorgd. Het is een feestje hier tijdens de show. Dat moet ik iets zeggen, dus ook niet die mensen het dame aan woord zit die comer, maar skirato of ja, met de dame, começando a dar-me casbal aqui não. Pero isso aqui pode estar lo que nós servindo nós aqui na veranda. Mas danke mesmo na Shehadi e Bianca para só piamo que tostones são e casbal e festa com aqui diz que
nós vamos saborear. Dank Berber. E nós vamos continuar turistando com o programa, com o Yamo da Baque. Tudo vai bom? Dois meses. Continuando pues com a notícia para nós finalizarmos agora também a parte aqui. Dus essa é para a qual toca o tema de Wolf que nós estamos papiando DJ e para me finalizar o tema nós temos que acordar também com a subida de o candidato a ataque na de Wolf para carne tinha perto mesmo que é animal não proteger, não um sorte proteger e a parte de esse também Mister, tá bom para mencionar que tá uma combinação de fatores tá só para essa aqui para sobredimensionar banda botim e hecho que a população de Wolf a subir e outra banda toda a província não caminha é problema que está tomando lugar da região na maneira de Veluwe, Gelderland, Friesland que é parte oost de Holanda se você vive aí não aqui não tem subsídio disponível para a província, para a agricultura, para a boeren, para assim não tomar medida contra a presença de wolf riba no terreno, não só via hacking especial, hacking por exemplo, proteção de corrente, tudo isso aqui não está custando está disponível para proteger contra o wolf, mas não nota toma a medida aqui sempre. Dus esse é conduzir de mês também uma subida de incidente, não? Pois agora que está de aqui que vai passar, mas em todo caso para estar interessado em mais informação sobre isso aqui, você me conhece por lo menos agricultor de Kosovo na Holanda, a Machir Helena. Me também mencionei a Machir, dus vai shout out de meu programa, pero a Machir Helena está de Kosovo, vivendo na Holanda, que tem suporterei e também em parte os também me espera que não tem problema aqui no seu terreno, mas em todo caso a organização B12 na Holanda tem mais dados sobre o candidato Wolf que tem uma certeza que tem medida não como por tomar como da vraag aan o subsídio tudo isso está disponível pois via de link aqui dado de B12. E para finalizar, a parte de notícia de cima atrás em número 5W Press. Isso aqui está nice to know, pero me quero que você também nota o calor que dá assim. Calor forte. Sim, bem numa, sabe? Sociedade também mal criados com mas aqui não. Daqui como está triste para nós agora aqui. Dat is onze piscacora taco. Dit is onze Moro, il Moro cappuccino, niet voor veranda. Ja, het is gemaakt van chocola en de koffie wordt weer een keer in de foam gezet, dus we kloppen hem samen. Dus vandaar dat hij een beetje mokka-achtig wordt. En met een gedroogde blood orange. Wauw. Ja. Ook de oude mondjes, de tostones zijn ook van lokale bananen. De giambo is ook van lokale okra. Okay. Dat maakt mijn moeder. Een van de, ja, echt, alles wordt hier ambachtelijk gedaan. We maken alles van scratch. Wauw, heerlijk. Super. Okay. Smaakt echt mega lekker. Ja, dank je. Ja, daar steken we onze energie in. dat proef je. Dank je. Heel erg. Enjoy. Thank you. Mas você ainda gosta de cães balang aqui, agora pode chegar meio e não é justo assim, então. Sim, nós trazemos 3 a 4 diferentes queijos. Não, pessoal. É kaasballen, né? Sim, é cães balang, meio, queijo. Heel lekker. Andrea, vamos começar. Queijo holandês também, né? Sim. Kaas criollo. Kaas criollo. Dank je Holanda, Reino holandês, eigenlijk in lokaal. Dan is het het conceito de reino. Não, vamos criar uns bons aqui na nova. Sim, não sei, nós focamos no produto. Nós que accentuar o produto, nós que show. Nós podemos também, porque é muito bonito, sem nenhum problema.
pero showcase produto te requer kennis di produto. E te requer técnica na que você usa para botar e produto em uma plataforma. E não nosso papel de expertise. Sim, sim. Então nós temos amor por isso, Sim, não, me também quero pensar, o ingrediente de um banho de barraque. Não, então me também também é plato na cada coisa ou detalhar que não e não solamente botar proof, pero vou por distinguir que tem dentro. Sim. Mas que é a parte de transparência. Sim. Bom, 70% de toda a informação que você absorve dentro do vídeo. Sim, sim. Sim. Sobrar agora compartilhar em outro sentido, não? Pero a coisa que você pensa assim também, que a apresentação é, mas se pode o acta aqui com nada proof. Sim, de parte de transparência. Obviamente que o trabalho que está dentro, bom, mira, e tem diferentes componentes, então também se ele é prático, se você quita algum componente, se você é alérgico ou você é intolerante, nós podemos ter sim um problema. Não está assim, é fácil para nós, fácil para o cliente também. É guest, para nós por customize a comida dependente da necessidade do cliente. É prático, é transparente, é tudo coisa não feito. É short que é demais melhor que nós podemos imaginar. Sim, não, tá o que me estava aqui é podcast aqui também, porque é tem variety podcast, então maneira ainda não por mira aqui não pode estar também variety de coisa bebe e coisa comedy aqui não, o tapas bonding é conceito de programa. Por exemplo, nós consistimos da linha atrás nas 5 diferentes maneiras, não, nas 5 pratos que estão totalmente para arriba na curva e diferentes formas de tudo, né? E dentro do mix and match é side order, não? Sim. É também uma multiplicação de desta roupa. É pensar para a simplicidade, mas também na flexibilidade. Para mim que tudo muito. Sim. Não, tranquilo. It's part of the show. É interessante para seguro que duas pessoas estão assim, que passou a chamar movement, movição. É um costo que tem momentum eventualmente, então para iniciador, líder de tipo de coisa que está para uploadar. Então, tu lembra um exemplo, se você quer de algo, start. Sim. Começar cana, nada não é fácil. Pero você tem que começar com grano para vir mais. Você quer start a vender meia hora tá. Então não agora deixa apontar, pero você tem uma consistência, sabedoria, pensamento, energia, nada por nada boa de gelo. Sim. Bom? Isso aqui não está diagnosticado. Está quando você guiamos? Você guiamos está uma acquired taste. Well, maybe I'm not quite. Você coragem, you have courage. The first time I had Jambo was here 12 years ago. Here? Oh wow. Dana from Korea. Yeah, amazing. Oh, thank you for telling me that. Yeah. It's still the same person making it. It's my mother. Yeah, it's a really good Jambo. I don't dare to say the best. People say. Pero para mim bem como mira Jambo, verdade, como holandês. Que vai pensar? Excuse me. Bom, dank je. Ja, je kent het al. Nee. Ja, van hier. Je kent het van hier van 12 jaar geleden. Heeft het hier Nee, maar dat vraag ik dus. Toen je het voor het eerst zag, wat dacht je? Want ik ken het al mijn hele leven en nog steeds als ik ernaar kijk, denk ik van, nou, doe maar niet. Het is de Duitse variëteit van de Nederlandse sneer. Oké. Dat klinkt ook zo lekker, hè, Berber? Snert. Voor die acquired taste. Ja. Die is wel goed gedaan. Die is wel heel goed gedaan. Sos variante de snert, dat is een goeie, ja. Sí, esa que pues televidente, diz para nós finalizar sobre mim que papi de mim também riba e contenido de Hidden Green Movement. Ja, dat wil je zeker proeven. Ja. Sim, finalizando a parte aqui, tá bom para nós, tá nice to know, pero me te quer é calor de último tempo, você também tá no teu turno, tá no teu, e me te quer também é hecho que nós tem já acaba 2 anos atrás e outro está registrando ano mais calor da história e o pronóstico tá que é ano que também tá vai tá ano mais
Também vira recorde novo ding é dia mais calor da história. Sobra riba 21 de julho de ano aqui. A nota é gemiddelde, é promédio mais alto da história. Então é promédio e estava 17,09 graus. Ja, esse é o gemiddelde, se você a temperatura de Holanda, Amerika, op en die koude streken bij elkaar opgeteld. Essa aqui estava a temperatura mundial nunca é notava de alto maneira agora que riba é dia riba 21 de julho. Pois você é coisa verfelo tá com o tema aqui de você cambio de clima tá com nós não conhecemos a verdadeira causa. Me saco você não tá papel hopi over de hecho que tá hen mês atrás de cambio de clima. Pero nós temos concorda com o dia onde dia não estava tem a temperatura mais calor estava tem ainda 30 de ciclo passado van de vorige eeuw in de jaren 30. Hoeveel heeft dat nog met menselijke activiteit te maken, snap je? Dus ja, in parte eeuw, cambio de klimaat is een feit. Het is absoluut een feit, maar waar ligt het aan? Dat vind ik nog maar een vraag. Ik denk, want we hebben altijd het klimaat veranderd sowieso. Ja, en we hebben een ijstijd gehad en dat was voordat er mensen waren. Klopt, maar ik denk wel dat door de manier waarop wij als mensheid leven, dat we versnellen het hele proces. In een zekere zin, ja. Want die ijstijd dat is ook voorbij gegaan op een gegeven moment. Dus ik denk zelf dat het is een combinatie van beide partijen of beide invalshoeken. En dat wij vooral nu heel erg moeten gaan zoeken naar oplossingen en hoe wij met het nieuwe klimaat omgaan. Dus hoe kunnen wij het beste aanpassen in een warmer klimaat. Ja. Want dus voor mij is de verbouwing, als we kijken ook naar de boeren, er is een, als we straks naar de website gaan, is er ook een boer die op een andere manier verbouwt, waardoor hij minder last heeft van de levende temperatuur. Of eigenlijk niet. En in combinatie met nieuwe technologie, dat kunnen we dus best wel gebruiken. Dus we moeten heel erg gaan adapten naar ons klimaat. Ik sport 4 keer in de week op de zetel. Dus van ja, ik sta altijd in de hitte op de asfalt te sporten einde van de dag. Maar misschien moet ik in deze hete maanden, en dan heb ik het over vanaf mei tot en met oktober, want dat is tegenwoordig, maar ja, dus al sinds januari heel warm, voelen we de warmte alweer. Dat ik niet meer ga sporten op het asfalt, maar dat ik meer zwemtrainingen ga doen. Dus in het water dat mijn lichaam kan afkoelen. Ja. Dat is maar een klein voorbeeldje van het aanpassen in ons nieuwe klimaat. Want ik denk dat het ook daarin zit. Kijk, als je weet dat iets onvoorkomelijk is, als je dat al weet, moet je je energie dan gaan steken in preventie of in hoe goed je je beschermt tegen die dingen? Snap je? Want als ik bedenk dat de ijstijd voorbij is gegaan zonder dat er sprake was van industrialisering en noem maar op, denk ik van oké, dat is wel een proces waar mensen niet bij betrokken waren. En ik bedoel, een ijstijd dat is natuurlijk niet niks. Er lag overal sneeuw en ijs. Maar wij versnellen denk ik wel. Ja, dat denk ik ook in zekere zin, maar... En wat meer de hearing green movement ook is echt maar persoonlijk geloof ik ook heel erg dat we net te veel mensen op deze planeet zijn. Dus de groei, er is nog heel veel ruimte op deze planeet, maar wat de ruimte die voor de mens en waar wij kunnen verbouwen, hoeveel is daarvan? Aan het begin van de 20e eeuw waren er 2 miljard mensen op aarde. Nu zijn het er bijna 8 miljard. En dat is in 100 jaar gebeurd. Ja. En we zijn meer gaan vliegen. En we zijn meer, ik bedoel, als je bedenkt dat ons tomaatje helemaal uit Nederland wordt, of de yoghurt helemaal uit Nederland wordt ingevlogen, terwijl we hier ook lokale yoghurt kunnen produceren en kopen. Dan kan je beter lokaal. Ik word ook altijd heel opstandig en boos als ik mensen eten zomaar zie weggooien. Als je beseft, ten eerste, ik weet niet of jullie het verbouwd hebben, maar ik heb best wel veel groente en fruit en ook kaas gemaakt en ik heb van alles gedaan. Over de hele wereld heb ik allemaal onderzoek gedaan.
hoeveel energie het kost en hoe gecompliceerd het eigenlijk is om voedsel te verbouwen. Hoeveel tijd en energie dat kost en dat jij dat dan zomaar wegkomt. En dan pak je ook nog eens een keer erbij dat het bijvoorbeeld helemaal wordt geïmporteerd vanuit Nieuw-Zeeland of vanuit Europa of vanuit Amerika. Dat dan helemaal wordt verscheept, allemaal uitstoot, allemaal. En dan gooien wij het hier op de stad gewoon zo in de prullenbak. En dan bedenk je ook nog dat er nog heel veel mensen zijn op Curaçao, echt heel veel, die gewoon maar één maand heeft gedacht met nieuw in de bed gewoon. Ik vind het gewoon kunnen als je in de eten bent. Nee. Dat is nog voor Maui. Mag Mag je je dat voor je voorbereiden? voorbereiden? Eet maar lekker op. Heb je het terstond gehad? Nee, ik ook niet. Oké. Smaakt het allemaal, dames? En heer? Ja, dank je. Je hebt die wrap al geprobeerd. Ja, die is lekker. Ja. Zie je dan net met zien dat net met de Pieter Berber napkin aqui. Eet ook gewoon een wrap aqui dan. En mini taco aqui. Zie, het is een street taco. Net een knijper. Zie. street taco. Yes. Ja, dat is de formaat dat je ook in Mexico vindt, van die echt die kleine tortillas. Ja. Volgens mij zijn Een ze... Mexicaanse tapa. Ja, het is niet tapa. Nee, maar een Taco. Mexicaanse tapa. In Mexico, vooral in Tijuana, als je zo langs de straat rijdt, ja, onderweg ergens naartoe, dan vind je gewoon die hele kleine kraampjes, bomvolle specerijen, en daar zitten ze die tacos te maken. Heerlijk. Maar ook dit Tanto Gina moet aqui. Durf te wedden dat je niet alleen bijeen kan blijven. Nee. Onmogelijk. Ja. Nee, je gaat gewoon alle kraampjes. Ja, echt. Geef me nog één. En ze kosten 60 cent per stuk. Maar het smaakt Zie je? De bon? monster. De drinken is nog eens, wat dat niet? Ah, het oké. Hij zit. Alright guys. Yes, koffie en no? Nou, jullie, ik denk dat jullie het verdienen, alle drie. Jullie vanwege het Ja, goede werk toch? vooral. Dat jullie voor Curaçao hebben gedaan. Ja. Jij? En maar jij ook, nieuws brengen en informatie brengen is een moeilijk ding, want het moet ook nog eens een keer ontvangen worden. Ja. En ik heb En dat moet begrepen dat kloppen. je nogal wat hoeveel followers hebt u? Ik ben nu over de 8000. Oh, Ja, pas En binnen. deze show podcast was gepresenteerd op Curaçao, Ook op maar ook op je Telecuraçao. Ja, na Telecuraçao é tem format mais chiquito, sim. So, inang show to dura hora. Pero mita putele sit de sua totalidade mita putele de social media. Sim. Você ja, na televisão dat amaradi mensen nog tempo pero op social media. Maar we krijgen reacties van ze bellen hier na de show van Maui. Bellen ze hier met ja en wat doen jullie daar en ze willen meer weten, dus ze heeft echt impact. Nou, ik wil meteen reserveren. Maar Ja, dat is ook via bij heel de goed door, stuur je hoor. message gewoon goed door, want er wordt naar gekeken. Você é um coisa verdade. Mino a mencionar por local operatie aqui na Veranda. Ainda. Ah, oh, dat is Não, é também, é também. Você tá pouco a pouco. Niet que A sabe mesma com trama. 10 euro também. É super interessante o show. Ah, ok, mas. Sei un guy italiano, che sta manejando Osteria Rosso, Ok. tremendo pizza, da traere in maniera really, migliore non usa. Però spiegavo in corso, però vi sarà come si fornece. Ok, bom. Un caballero più interessante. No, Anto, ja, die mensen moeten bij waar de gravação dame moeten bij mij promo na novo como grava para grande, pero maneira me te indicando, o não sabe tu os ainda de estabelecimento aqui, pero me também tem mais edição, me também tem mais edição sowieso, dus informação is bom compartilhar, sobre tem mais coisas cooperatie aqui a parte de como, toch? Claro, seguro. Dus queda pendiente para esse, sobre tem sim, seguro, dank je De droog. koffie? Dat is de koffie. Het heet El Moro. A mim só dá koffie sim aqui. De Moor. Это mostra stylish droog. Nee. Ga in de stylish nog. Cappuccino. Cappuccino, pradi, chocolati, koffie.
Zie je ook de kaas van IJsselberg van de Vette? Nee, helaas niet. Nog niet. Ja. Ja, nog niet. Hij maakt het heel. Ja, want? Dan geef maar het rest wel later. Staat op de website. Oké, mooi. Dus eigenlijk estamos comendo, nós estamos comendo douche aqui na bebendo koffie, nós temos juice, nós temos comida. We worden toch goed verzorgd hier. Heerlijk. Heel erg geweldig. Bom, lo que Hibami também na de como Santi aqui na sobre nos aparte suficiente over de mi contenido. Nós vamos passar a hora que riba lo que bastante rahasi. Sobre a pessoa me invitar você também para televidente na para show tem mais de green movement que para caminhar porta também contribuir na local bastante rahasi sobre se me contra você rahasi turcos kaba que contexto dan. Hebben jullie al alles gedaan wat er te doen valt? We hebben nog niet alles gedaan wat we Kan nog doen veel valt. meer altijd. Ik denk het belangrijkste van de Hidden Green Movement is dat iedereen, ook de mensen die nu luisteren, die nu kijken, sowieso zich bewust zijn dat we een Hidden Green Movement hebben. Dus ja, perfect. Dus dan kunnen we naar de homepage. De Hidden Green Movement heeft een website. We zijn op social media, dus op Instagram, Facebook. En we zorgen op die manier ervoor dat mensen zich kunnen informeren van hey, wat is er eigenlijk allemaal. We zorgen er ook voor dat mensen die informatie kunnen delen met hun naasten, met mensen in de hele Cariben. En we zorgen ervoor dat mensen herkennen wat is eigenlijk lokaal. En we willen dat nog verder promoten door ons logo duidelijk zichtbaar te maken in supermarkten, bij restaurants. Zodat mensen echt bewust op gaan kiezen. Daarmee krijgen we de movement dat mensen en zich bewust van zijn, waarom is het zo belangrijk. En daarnaast dat mensen hun geld op uitgeven aan die producten en daarmee de boer steunen en daarmee de gemeenschap steunen. Jullie hebben gekozen voor de naam Hidden Green Movement, want als je gaat googlen, dan kom je erachter dat Green Movement iets anders is. Ja, die zag ik van de week. Maar ik denk dat het iets nieuws is. Ja. Ja. Nee, maar die zag ik toevallig van de week op een auto. En toen dacht ik, dat moet ik jou nog zeggen. En toen dacht ik van, hé, wacht even, Green Movement. Dit is het. En dat is ook een movement van zonnewereld. Ja, volgens mij heeft dat meer met, precies, met maatregelen, zeg maar. Precies, voor zuiniger energieverbruik. Daar had het inderdaad mee te maken. Maar het valt me op inderdaad, jullie kozen voor Hidden Green Movement. Ja, omdat het, toen ik dus hier weer terug kwam wonen, toen zag ik heel erg dus dat er nergens, er zijn heel veel boeren, maar je moet ook zo echt zoeken. En je weet niet waar ze zitten en hoe of wat. En vandaar dat wij ook dat mensen het kennen. Ja, nee, maar daarom hebben we de campagne opgezet, omdat niemand, het was niet bekend. Dus dachten wij gaan het bekendmaken. En nog steeds kom ik af en toe mensen tegen die dan zeggen, oh, maar ik wist niet dat wij, of als we een rondleiding, want we hebben een straatexpositie die gratis toegankelijk is in Otrobanda, waar mensen kunnen kijken. Naar alle verschillende boeren, dat hangt er een aantal jaar. En als we dan een rondleiding geven, zeggen van, oh, ik wist niet dat wij zoveel boeren hadden, ik wist niet dat wij zoveel producten, ik wist niet dat wij lokale melk hebben en yoghurt, en ik wist niet dat wij varkensvlees van Curaçao hebben, of dat wij geitenkaas van Curaçao hebben. Geitenkaas? Ja, geitenkaas. Ja, nou, dat was favoriet. Ja. Dus het staat ook allemaal op de website. Dus het is heel leuk om, en belangrijk dus dat bekend wordt gemaakt en dat mensen dus bewust kunnen gaan kiezen voor de lokale producten. Je kiest dan, en gewoon voor de lokale producten, je kiest ook om de movement te laten groeien en ook Curaçao zelf te steunen en ook onze trots weer terug te pakken. Ja. We moeten trots zijn op wat wij kunnen. We moeten trots zijn dat wij onafhankelijker kunnen zijn en dat wij zelf productie en dat wij zelf knowledge in huis hebben. Dus het idee is vooral om dat logo. Dus met het logo willen jullie bij eetgelegenheden hier op Curaçao, dus het maakt niet uit snackbars, restaurants, als het maar lokaal is. Lokaal inkopen, ook in zo'n openbaar om het logo te schieten.
of in de moederkaart zetten of in de supermarkt smappen. Nou, de supermarkt is wel een heel mooi pdf, een heel mooi mediakitje voor hun. Kunnen ze dat opvragen of wij hebben het uitgedeeld. En dan hebben we ook self-taught. Dus we hebben allemaal printables om het ook wel neer te kunnen zetten. En daarnaast hebben we ook de boeren zelf, als zij zelf hun eigen verpakking doen, kunnen zij het ook op hun eigen etiket. Dus wat wij willen is gewoon zichtbaar maken van wat lokaal is. Als je in de supermarkt gaat, dan zie je wel vaak van, oh deze papaya die komt uit Dominicaanse Republiek, of dit komt, of de avocado komt uit Spanje, of de avocado komt uit de Dominicaanse Republiek. Avocado komt hier niet vaak. Je kan dan ook kiezen voor, het is gewoon heel belangrijk dat het herkenbaar is wat lokaal is. En als het, dus als je kijkt vanuit het milieu-impact, als je niet van Curaçao kunt kopen, kijk dan, als ik wil ik dan meegeven van, hé, wat is het dichtst bij zijn eiland waar het vandaan komt. Dus kies dan van papaya van de Dominicaanse Republiek en niet een papaya van Hawaii. Liever uit Aruba. Ja, of Aruba, of Bonaire, of Venezuela, of Colombia, maar niet uit Hawaii of Nieuw-Zeeland, omdat het veel verder weg is. Omdat die CO2-uitstoot groter is. Dus het is ook een bewuste keuze die we kunnen nemen. Maar als we echt voor lokaal kiezen, kies je ook voor de lokale bevolking, je eigen bollen, steun. En voor de lokale economie. Vooral voor de lokale economie, ja. Als we bij en als we kijken, ja. Als een lokale boer meer gaat verdienen, kan er ook weer een kan betalen. Of dan kan hij een timmerman inhuren die iets gaat bouwen om op zijn agrarische landbouwcultuur iets te kunnen bouwen. Dus dan krijgt die lokale timmerman ook weer een inkomen. Want laten we even hier kijken. Ik ga terug naar jullie site. En ik zie hier, je hebt natuurlijk een beginpagina. Hier vind je dus informatie. De tweede sectie, als ik zo kijk, ik zie hier dat jullie dus op de beginpagina geven jullie een kort overzicht van wat er op de website te vinden is. Dus als we daar meteen even naartoe gaan. Het eerste onderdeel dat je vindt, en dit vind ik meteen ook een van de mooiere dingen van deze site, is dat je meteen inzage krijgt in lokale landbouwers, in lokale boeren. En hier zien we dus, ze krijgen dan meteen een shout-out via ons. Ferdinand Bouwman, Gilbertico Cerberi, Avian, spreek ik dat? Avian D'Aquino, Manuel en Adriana, Schiller de Riles, Ron Meiko, Luberis Celestin, Ahmad Ayoubi, João en Fernando, Aitor Joubert, Sigmar Sofia en deze meneer Henny Barbolina. Ik ken hem niet persoonlijk als vrienden, maar ik heb een keer een verslag gemaakt over zijn boerderij. En ik moet zeggen, ik was onder de indruk van al die moderne technieken die hij daar gebruikt. Hij is echt heel erg vooruitstrevend met zijn boerderij. Hier kunnen we ook fotoverslagen zien die jullie maken. Aqui na televisão nós estamos mirando pues artículo dedicado ao senhor Henny Barbolina, que da maneira que acaba de mostrar reportagem over die Kunuku. Então, onde é Kunuku na mais moderno com maneira de mira em persona, por mira que em hobby costa tomar lugar de forma automatizada. Por mira ding po triatan ko berber atra aqui nan. Por mira pues quanto atenção e dedicação pues tem na plantagem de senhor Barbolina. Aqui nan também botar vista de vários tanks die oude que usa para sobre. Hij heeft daar ook een waterzuiveringsinstallatie volgens mij, ja. Hydroponics. En aquaponics. Daar zitten ook in die tonnen zitten ook vissen. Ja. Die dus weer als scheiding als weer voedingsstoffen voor de plantjes. Ja. Het gaat allemaal door buiten, dus het is bijna een heel gesloten systeem. Ja, dat heeft hij ons ook laten zien toen. Ja, en hij vangt ook
zelf heel veel regenwater op. En dan denk je aan recycled materiaal. Dan is er een zwembad bijvoorbeeld. En dan zet hij dat zwembad op zijn terrein neer onder een afdak waar alle pijpen daar naartoe leiden, zodat er heel veel regen. Ja. Hij is echt een pionier, vind ik, van de snoepering in Curaçao. Ja, en wat je ziet, hij gebruikt Hij was wel ook meteen modern. de eerste die jullie hadden benaderd. Ja, inderdaad. Ja, hij heeft ook verdiept in permacultuur en dat is natuurlijk mijn raakvlak weer met hem. Omdat ik zelf ook heel veel in permacultuur ben of naar de grondlegger van permacultuur in Australië geweest en in de Permaculture Research Institute 3 maanden gezeten. Kun je dat kort uitleggen wat het is, permacultuur? Permacultuur zijn ontwerpsystemen voor sustainable living in landscaping. Dus het kijkt heel erg naar als je een huis gaat bouwen, waar ten opzichte van welke het huis bouwen. Wil je veel wind of weinig wind, veel zon of weinig zon. Dan zijn je op wateropvangsystemen. Ook dan ga je naar je zone 2 en 3. Het is helemaal opgebouwd in een systeem, in een woningssysteem. En dan ga je steeds een stukje verder weg en dus ga je ook naar je tuin, je wilt water, water zo lang mogelijk vasthouden op je tuin. Het is niet zoals nu alles op Curaçao wordt volgebouwd zonder dat wat ik observeer, zonder dat er een systeem achter zit van hoe ons watersysteem op Curaçao is, terwijl we een heel mooi oud dammensysteem hebben. Maar je wil juist dat het water zoveel mogelijk op het terrein blijft, zodat het in de grond kan zakken, zodat het water opvangt in plaats van dat het in de zee met de topsoil in de zee wordt gelopen. En daar heeft het ook veel raakvlakken met. Dus permacultuur is een soort van verzamelnaam voor, laten we zeggen, een nombre general para tudo lo qual está duradeiro, voor alles wat duurzaam is. Of, dus, en dan heb ik het over niet zozeer duurzaam alleen maar in termen, maar technieken, oplossingen. Ja. Het kan ook op sociaal vlak zijn. Ja. Je gaat eerst blauw zorgen, dat is omheen. Maar dat is ook als je gaat kopen. Nee, ik ga eerst alles van Curaçao kopen, dan van de Bonaire, dan van de Alletjes daarna. Ja, precies. Dus dat is een heel breed begrip. Ja, precies, want dat brengt me meteen. Dus het is ook van hoe ga je composteren, wat voor composttechnieken zijn er. Je kan compostien gaan maken, je kan gewoon een composthoop maken, je kan een rotcompost, coldcompost, kleincompost, wormfarms. Er zijn zoveel technieken en daar raakt het heel erg belangrijk. Ja, want ik ga heel even cheaten. En diversiteit. Ik ga heel even cheaten, want we gaan heel even een uitstapje maken naar een andere bron. Want ik was gewoon hier heel benieuwd naar. Ik wilde dit gewoon aan jullie vragen. Ik hou namelijk heel veel markten bij voor Tele Curaçao. Of heel veel, een aantal markten hou ik bij. En dit doe ik niet voor Tele Curaçao, maar ik kan het wel met jullie erover hebben. We zitten hier dus bij de wereld landbouwproducten. En als we kijken naar de grootste stijger van het afgelopen jaar, cacao. Dat was cacao. Is dat iets wat wij hier kunnen verbouwen? En nee, is dat niet iets waar wij van kunnen profiteren? Je hebt een ander soort weer nodig. Ja, en wat je over tegenkomt, heel veel kan je wel groeien, maar je wil het groeien om te oogsten of daar iets hebt. Het staat om landbouwproducten. En een aantal planten kan niet komen tot bloei en tot vruchten als je niet een bepaalde temperatuurschommeling hebt, als je niet inderdaad die vochtigheid hebt, of juist een bepaalde periode. Dus je kan niet zomaar elke plant overal oogsten. Daar komt het eigenlijk neer, want je kan heel veel planten laten groeien. Alles kan wel groeien, maar ja, heb je dan alleen een stammetje met een paar blaadjes of heb je een boom waar alle vruchten aan hangen. En dat zijn nog wel, ja, dat zijn soms ook nog wel, hoe zal ik het zeggen? Discussies die opkomen, want natuurlijk kan je het groeien, maar ja, groeit het hier en groeit het in de grond of moet je het in een beschermde omgeving doen. Daar hebben we ook nog mooie voorbeelden van. Ja. Dus je moet in je discussies heel goed kijken van
wat bespreken we precies? Gaat het om de cacaovrucht? Dan wordt het een beetje moeilijk op Curaçao. Maar je kan wel veel. Je hebt Google cultuur, dat zegt Holster, dat is een man uit Oostenrijk. En die heeft een microklimaat in Oostenrijk gecreëerd waar die bananen op kan planten. Terwijl Oostenrijk een land is dat ook een cacao. Dus je zou, het is niet voor commerciële doeleinden cacao, dan zeg ik nee, maar zou je eigenlijk een cacao misschien bestaat wel een micro. Maar het zou wel interessant zijn, dus dan krijg je een soort van. Het is productie op hele kleine schaal, maar je zou er wel delicatessen aan kunnen onttrekken, zeg maar. Zeker. Uit kunnen halen. Ja, en zeker als je kijkt naar het transport wat misschien wel steeds duurder gaat worden in de toekomst. En je zou die producten wel willen hebben, ja, dan kunnen die alternatieven nog best wel interessant worden. Volgens mij is ook nog de cacao op dit moment de prijzen gaan enorm omhoog. Te weinig Nee, maar je kunt het ook zien, hè. Kijk, als we teruggaan, de prijs van cacao is ten opzichte van vorig jaar met meer dan 100% omhoog gegaan. Klopt. In Afrika met name is de oogst mislukt. Ja. Maar mijn vraag aan jullie was eigenlijk, als ik kijk hier naar de grootste stijgers, hè, van vorig jaar naar nu, dan zie je dus in die groene tabel hier, zie je cacao, boter, melk, koffie, sinaasappelsap, rubber en thee. Van die producten, waar zou Curaçao het meeste van kunnen profiteren onder deze omstandigheden? Thee is hier goed te planten en te verbouwen? Je hebt die oregano thee. Ik heb het gedroogd, ik heb het ook meegegeven. Die heb ik meegenomen naar Europa, ze wonen in Europa. En die vinden het zo lekker en die hebben het daar weer uitgedeeld. En die zeggen, waar haal je deze thee vandaan? Dus het is niet thee met de theïne van zwijgen, maar wel de kruidenkool van de oregano. Dat is het eerste wat bij mij opkomt. Als je dat zou drogen bijvoorbeeld. Ja. En dan als gedroogde thee of moringa thee, moringa bomen groeien supergoed. Je ziet ze overal, zelfs langs de kant van de weg. Dus een holy tree met allemaal voedzame nutritious dingen. Ja. Dus ja, als ik dan moet kiezen naar luisteren, zou ik kiezen voor die kruidenfeest dat je daar een hele product. Dus dat is, want dat was mijn vraag. Het gaat mij meer om de lokale productie, hè? En of wij dat eventueel bij overproductie, dat het eventueel geëxporteerd wordt. Maar omdat ik kijk alleen maar naar de prijzen, hè? En dan ga ik dan mezelf dingen afvragen als wat kunnen wij hier op Curaçao verbouwen? Stel dat wij dat hier op Curaçao zouden verbouwen, dan zouden wij nu op dit moment daar behoorlijk van profiteren, of niet? Nou, kijk naar die tweede in de lijst, boter, die is ook enorm gestegen in prijs. Dat is op zich ook denk ik wel logisch. Het is ook een arbeidsintensief product, in ieder geval veel energie in en ook veel voedsel enzovoort. Maar we zien hier op Curaçao voor in de spotlight gezet, is echt circulair verbouwd. En heeft zijn eigen koeien, heeft zijn eigen koeienvoer verbouwd. Even kijken, dan gaan we even terug. Dan ga ik terug naar de website van The Green Movement. Ja. Of The Hidden Green Movement. Wie zou dat dan zijn? Manuela en Adriana. Nou, dan gaan we daar even kijken. Ja. Dit is een stel, ze zijn ontzettend liefdevol, liefdevol voor elkaar, liefdevol voor de boerderij. En voor de medemens. Ja, en voor de dieren die ze hebben op de boerderij. Wat ze doen is, ze voeren bijna alles circulair uit. Eigenlijk wat Adriana zei, alles wat je in de winkel vindt, kun je hier op het land vinden. Dus inderdaad de eieren, de melk, de boter, de kaas, de planten, groenten, malassen, verbouwen ze ook. Ja. En het leuke was toen ik daar kwam, toen zei ik tegen Manuela en Adriana, maar jullie zijn eigenlijk wel een permacultuurvorm. Dus het zijn permacultuur nogmaals, dus het zijn design systems for sustainable living and landscaping.
En dat zijn, maar ze kenden het begrip, ze hadden er misschien wel van gehoord, maar ze wisten het niet helemaal. En ik dacht, wauw, dit is gewoon het perfecte. We zien hier dus foto's van Manuela en Adriana. Ja, en hoe ze gebouwen in de velden met de groene sprieten, dat er was wat voer aan het groeien. Hier zijn ze bezig met het voorbereiden voor het melken. Dus met een, Ze zijn echt een team en ze hebben hun eigen taken. jullie hebben ze ook apart besproken. Ja, geïnterviewd. hier zijn dus de voer voor de koeien aan de oogsten. En als je verder naar beneden gaat, dan zie je ook foto's. Nou, dit zijn mijn taken. En dan komen we bij de dieren uit. Ja. Dus Oh, dat zijn dikke koeien. ja, Die worden goed verzorgd. Ja, ze hebben ook wel sterk gemaakt de koeien. En daar uiteindelijk zie je dat wat zo'n koe eigenlijk competentie heeft. Hier ook eieren worden ook geraden. Snabbel-eitjes, die kleine eitjes die veel parel, bananen, bakodas. Hebben we patata dulce, yuca. Sí, aquí nos vi Hernán televidente na primeira pues Kunuku de Adriana e Manuel, no? Ito donava pista de atividade na agricultura aqui na Corsou. Kiko turtinta passa e maneira por primeira aqui na te relato na hobby extenso que me hobby uitgebreid na papimento que na bastante tem conta com Judy Corsou que me pa alça nosso idioma também de mês sobre a coisa aqui pa alça idioma também bom ser tem informação disponível para que me até quanto bebo que ele é macaco tá dentro palo. Dus mas eu produzi conteúdo e me estou muito contente com a organização de maneira boa. Agora door quando nós estamos papiando de preço, me quero assim a seguinte pergunta na Boston sobre não somente o relato na aqui Boston atrás, mas me também também que Boston te dedicar tempo na explica de como me ser comprar local. Que você precisa de parte aqui de trabalho que você está assim? Ja, wat we zien we op dit moment lokaal zouden we moeten kopen, tenminste, die vraag te vergeten, is dat we kunnen blijven kijken naar prijzen die misschien soms lager zijn dan de prijzen die je hier in de lokale producten koopt, hoewel dat steeds minder is. Dus de prijzen van lokale producten zijn vaker voordeliger dan wordt het geïmporteerd. Denk dan even aan bijvoorbeeld pauze van de berenhei, goedkoop, de groene paprika's zijn betaalbaar. Dus de lokale producten zijn eigenlijk groter dan de geïmporteerde. Ja. Alleen het is vaak ook een kwestie van kennis, van wat maken we ook alweer met die producten. Dat weten onze voorouders, maar dat zijn wij nu soms wel vergeten. Dan denken we, oh je hebt broccoli, want het is een powerfood, dat moet ik eten. Maar je kan dus ook met lokale groenten. Broccoli, die moet zoveel kilometers reizen, die heeft niet diezelfde voedingswaarde meer aan als je aankomt. Juist. Dus wat je nu ziet is vers. Ja, als het in Europa wordt geoogst of Amerika, dan moet het verpakt worden, dan moet het verscheept worden, of ingevlogen worden, hier gaan je door de douanes heen. En dan moet het weer ingeklaard worden en dan komt het in de supermarkt terug. Terwijl je eigenlijk, als je hier bij de lokale boer of een lokale markt koopt, dan is het op de dag ervoor geoogst of zelfs niet geoogst. En zodra je iets plukt, dan zitten de meeste vitamine en mineralen in je groente op dat moment. Maar op het moment, hoe langer je wacht, hoe meer voedingswaarde ja. En dit is ook een leuk voorbeeld, misschien wat je net liet zien op de website. Dit is dan de plantjesdag bij Zulkuna. Mensen kunnen dus ook even kiezen om thuis plantjes te planten. Mijn broer bijvoorbeeld, die plant ook heel veel thuis. Die eet heel veel uit de tuin. Ja, als het goed is ben je ook bij hem geweest, hè? Ja, niet voor een verslag, maar...
Ja, en op deze pagina zie je heel erg waarom het belangrijk is waarom we lokaal moeten kopen. Dus welke impact je allemaal geeft als je kiest om lokaal te kopen. Ja. Dus voor de community, voor... Ik ben door aspecten aan, dus alle redenen, door emotief aan die kon compra lokaal te En niet alleen de redenen waarom je het zou moeten doen, maar door jouw gulden uit te geven, wat voor effect het eigenlijk allemaal heeft. Ja. Wat is het in? Ja, want als wij uitgeven inderdaad, dan heeft dat natuurlijk ook weer zijn impact op de economie. Ja, want als we iets importeren, we importeren het op 35% wordt geïmporteerd. Al dat geld verdwijnt uit onze economie. Het gaat naar buitenland. Terwijl als wij het van de lokale boeren blijven Hebben jullie hebben hier een onderdeel apoyo, dus voor support. Van wat ik heb begrepen, dit werd een groter succes dan jullie hadden verwacht. Dus wat dat betreft kun je niet echt zeggen zo van dat jullie het moeilijk hebben of financieel. Nou, we draaien echt op vrijwilligers. Als we eventjes naar beneden. Of naar beneden? Apoyamos de mail? Ja, dit zijn alle mensen, als je met alle hartjes die ons hebben gesteund, als vrijwilligers. Dit zijn een team We natuurlijk hier even in de spotlight zetten. Ja. Dat zijn alle mensen die ons in de grote onder de foto's zijn er ook En het leuke allemaal mensen. Iedereen heeft met zijn eigen of haar eigen expertise bijgedragen. Dus daardoor konden we ook een professionele campagne neerzetten zonder dat we het enorme budget hebben wat je zou hebben als je vanuit de overheid. Maar ik zie hier zelfs namen als Jandino Aspora. Ja. Die heeft ons ook feedback gegeven over ons crowdfunding filmpje. Ja, en ook gedeeld. Ja, zij is vooral die heeft het crowdfunding filmpje voor ons in de kaart. Ja, dat is echt super lief en heel fijn. En ons heeft gecoacht om de stem goed te krijgen, de ondertiteling goed te krijgen. Dus dit zijn eigenlijk mensen die of in het veld ons hebben, dus niet qua financieel, maar vooral ook qua hun knowledge, hun professies, hun expertise hebben ze gedeeld met ons, of feedback, of gebrainstormd, of hoe kunnen we het verder krijgen, of gewoon meehelpen met het fotograferen, met het filmen, met vertalingen, die moeten alles in digitale gedaan. Ja. En wij zelf hebben 6 jaar lang 3 maanden per jaar fulltime vrijwilligerswerk gedaan. Om dit van elkaar te krijgen. Dan nu wat drinken dan? Mijn naam Dat is algo apart. Ja, er is iets aan deze Avila Monchi. Hij is voor Russelo. Ja, het drinkt net water weg. Ja. Er zit een extra smaak. En het is van lokale limoen, heb ik net gehoord. Ja. Dus dat is perfect. Als je verder naar beneden scrolt, hij is goed. En ik denk als je verder naar beneden scrolt, dan zijn er ook... dit is een beetje de behind the scenes. Hieronder zijn nog... Eerst even naar het begin. Altijd beginnen bij het begin. Ja. Het is allemaal behind the scenes. Wat hebben wij gedaan? We hebben een mobiele studio gezet en die... Het lijkt een beetje op dit, hè? Ja, eigenlijk is dit ook een mobiele studio waar we in zitten. Ja, heel herkenbaar. Ja. En dan gaan we op veldwerk, we gaan zoeken naar de boeren of ze mee willen doen. Ik vind het vaak heel spannend om in de picture te gaan, dat snap ik ook volkomen. Wij vinden het ook spannend. Jullie zitten hier bij meneer Barbolina, geloof ik, hè? Ja, zijn we hem aan het interviewen voor interview research van wat we know. Dus samen met Joop, die echt een topvrijwilliger, die vaak de eerste contacten heeft gelegd met de boeren. Ja, want we zijn toch taal. Ja. Ja, nee, het blijft iets geks, ja. Dat mensen zich niet kunnen voorstellen dat hier bepaalde dingen in omgekeerde volgorde plaatsvinden. Maar dat lijkt me een thema voor een andere keer. Maar ja, ik snap je punt. Ik snap je punt inderdaad. Maar je moet spelen met wat er in onze cultuur is. Want ik kan me wel voorstellen dat als je daar in één keer opduikt als Nederlandse zijnde, of je drukt je in het Nederlands uit, en je bent ook nog eens vrouw inderdaad. En niet omdat jullie hier toevallig zitten, maar
Als mensen eens wisten dat jullie niet typische Nederlandse vrouwen zijn. Ja, maar Snap je? Want bijvoorbeeld, ja, ik ken Reine van toen je nog bij, bij de Federatie Jeugd, Antilliaanse Jeugdzorg. En in tegenstelling tot andere ja, jij bent hier opgegroeid, dus je bent meer eigenlijk Judy Corsal dan dat je Nederlandse bent. Maar bij Reine merk ik ook zo van, je bent niet een typische Nederlandse, troela, als ik even dat woord mag gebruiken. Nee. Ik vind jou echt geen troela, nee. Niet om iedereen gelijk weg te zetten als troela. Nee, maar ze zijn vaak troela's. Ja, ik merk het verschil dat als je afstand blijft houden tot de maatschappij, dan raak je nooit ingeburgerd. En het vervelende vind ik is dat het in Nederland heel erg verweten wordt aan mensen die vanuit buiten Europa immigrant zijn in Nederland. Maar hier zie je zo'nzelfde groep die in Nederland heel erg groot zou zijn, of die immigranten, zie je hier eigenlijk hetzelfde gedrag vertonen. Het is heel menselijk, dat is mijn conclusie. En laten we met z'n allen iets minder kritisch zijn. Ja. Deze is de Italiaanse versie. Dus de soda's die we in de westerse wereld kennen, die nu in de fles worden gezet. De origine is eigenlijk Italië, waar ze met stroopjes, die stroopjes werden aangevuld met sodawater. Dus dit is dus die oude limonci met sodawater. Dus Dat proeven dus. Nou, abating 100% aqua. Dat deze is met sodawater, dus hij drinkt meer als een soort bitter lemon. ja. Nou, proost! Ja, dan wil ik het dadelijk ook proeven natuurlijk. Ja? Lekker fris. Nog frisser. Nog frisser. Ja, Ja. Ja, maar dat is het effect dat die bubbels ook op wijn dus hebben. Dus Ah, verfrissen, lekker. maar je krijgt nog steeds wel. Ja, echt. Ik hoor dat Diego. Ja, maar die papillen worden extra gestimuleerd. Zo. E a Sharifa Bissami, que vai começar a dedicar a bebida mais para coxinha, usa niet vai dedicar weer naar coxinha. Maar als je dan vervolgens kijkt, de overgave waarmee dit allemaal wordt Ah, klaargemaakt. dit is wetenschap, hè? Science. en Keuken, liefde. het heet niet cucina, het is gastronomie. Ja. Je hebt geometrie, maar je hebt ook gastronomie. Het is een kunde. Ja. Het is een echte wetenschap, kunde. Dus dus mijn scientific background heb ik nu toegewijd aan voeding, zeg maar. Ja, leuk. Maar dan met de tint Nou, van... misschien wil je ook een blog schrijven op onze website over de lokale voeding en de dat, nutritie. dat zou ik erg leuk zijn. Maar ik was niet de pas Nou. in de brunch met nou. Exactamente. Ah. Apenas formal. Nós estamos crescendo em Ja. um mundo, pero nós estamos criando, mesmo fora também conteúdo novo. En ons logo Não, op pero de tem outro kaart. coisa que tem conta over que lá Exact. Ja, tem. nu je te veel. Die mensen, sendo lá também, die mensen, caso que também tem seu passado agricultural, of não? Claro, tu plantas e Tudo, não sim, necessariamente agricultural para a produção de algo. Certo. E essa aqui, plantas aqui está a produzir base para rabão. Por exemplo, de Guayacán, que você mira, o peeltje está essential oil, entende? Então, de óleo está saca é produto básico para trabalhar rabão. Então, se curar aqui está baseado com o palo de Guayacán. Sim. Então, o Guayacá tem toegevoegde waarde, é palo hobby produtivo, para você ter que produzir Guayacá. E de peeltje está consistido de peel e a semente. E pelo botar comprimir, saca sujeta na botar rabão. Então para a seminha, botar cozinhar, botar roaster a seminha maneira coffee, botar verpulver maneira coffee. Então esse é catalisador, esse é estimular color para mar de textil. Então esse é botar o transportador de meu bisabuelo na Panamá, para a textil indústria na para assim não tá aqui uma color de panha. Wauw. Belaghe con lo mara, por medio di seminha di rosso di Guayacá. Wauw. Er zitten doos die stapel aan die land is aqui, então dat meer op die palo di mahok, op die hardhoutsoorten die cura. Ku ora tá aqui na birabiel, tá bordo cortar di zaag, então sei não tá bordo usar como fuel di tempo na época, então nós conhecemos como carbono. Sim. Wauw. Dat is dos main. Want te considereren echt landbouwmanieren als dat
maíz, copa, batata, roupa intensiva, sabe, é um outro tipo de landbouw. Que está mais para aplicação industrial. De maneira antes, alu era coisa também uma indústria roupa grande, você tem que já nós usa base de alu e gel em farmacêutica indústria é agora amplamente usado por causa de uma maneira ou outra a sal for de indústria também tanto agave que está produzido tequila, que está palo de pita não conhecer alu e guayacá. Agora o presidente grande candidato na pessoa que está assim, nada com nós. Realmente tem potencial andrumi enorme na pessoa. Bom, não sei daqui na que vai para mais. Aqui na é câmera. Ok. Se não, assim Corsol alaga mundo industrial, agora é machine a bem a reemplaçar naturalmente o labor manual, a bota com o mister de labor manual de toda a indústria na muri, por sombra produção manual custa muito mais tanto preço artesanal. Se bobin com um produto artesanal que muito pede peso, caso do custa químico, se bobin beco é mundo artesanal, custa trabalhar por terra, que é pessoa tem potencial hobby grande para vir com produto não pode dizer boutique products. Não tem pessoa tem bambisa é um tesouro papá. Sobre nós não kunde e kennis. Sim. É trabalho para você se kennis e kunde back em perdida assim grande com nossa para mim é coisa que está crescendo com candy caminha ando escutando de bocutim maneira na ba só a mim não me não dava para sacar por sacar algo forte para o que essa ando que passa ando que está destruir a escola de fish se bobini back a escola de fish que não está trabalhar bom artesanal ando botar por exemplo botar print letra botar imprimir marca de Corsol filho riba de maneira para se faz isso no Caribe que tá boutique islands que tá vendo produto que nada manufatura artesanal nada vender uma bomba 20 €. Não te quer se Corsol lá ante fações ele essa aqui potencial nós temos mesmo terra fruta não fruta produto de Corsol vamos considerar vai que é um fruto se vamos comer mas se vamos comendo fruta 11 anos mais grande que diz pero vou por vender para comer comida vou por traga assim tanto que o produto é uma pessoa se tem criatividade não criatividade vem disso é conhecimento de que produto não está de que está escrevendo tanto produto vai entrar muito leu daí se cadina ver as laga educado quanto custa para trazer o produto não local com nota per se comestível, porque está tanto medicinal, para cutis, para make-up, para digestão, etc. Passa começando a ver se o órgão para o Shastri, para começar get into the groove. Portanto, não temos sabe tudo secreto assim, não é negócio, pero aqui não tem você mesmo assim aqui não tem show como você imaginava que que vergonha tá com onde algo já for tem que bem explicar isso já tem que pode ser que isso mesmo o cuidado assim não posso vender ou fazer doente não tá abo de que é potencial e danke Deus nata viva aqui e nata estima o país com aquele lado de país pero com nós mesmos nanta venta nossa riqueza foi sim então graças a danke Deus por estar em muito bem não podia cambiar para ser a cidade não essa que ninguém quer mas como você sabe eu tenho que apertar puro sim realmente não tem que junto para incentivar e uma de terra começar a sonhar foi uau que cultura nós tá? I meant it in the most loving way. En ik denk ook, men zegt ook wel, de vis weet niet in welk water die zwemt. Als je omringd bent door alles, bent je er minder van bewust. En dat zorgt er ook voor dat vreemde ogen soms, of als je kijkt weg bent, dat je even opnieuw kijkt. Van hé, wat is het ook alweer? Hé, wacht even, I took it for granted. Maar
Super. Maar meer voor de eye-opener dat we met z'n allen verandering kunnen brengen. Together, we are the change. Ja. En dat is, daarom willen wij eigenlijk ook helemaal niet geïnterviewd worden, want het is dat wij allemaal. Maar dit gaat een staat krijgen wat jullie doen. Convencendo, maar dan binnen. Pero lo que nanta así tu nanta pasa letterlijk meneer Marskramers die kaas per kaas, porta per porta, para hasi cada duna cada atenção personal assim ele aqui também. Dat duna cada gente que não que on board e atenção não nota movimento que chega buta gente voor de plaats então met één kam scheer te in gelijk. Nanta echt toen een tempo pacienta one-on-one cubo explicado e educado de que educar incentivado o terceiro do mundo. Então, ora a mim também a me vou na abrir a sombra porque é raça, por cima do peço costa me costa choram mil razões mais para você na costa. Muita espera, hobby me escuta, hobby me começa a fazer um research, ora por dar em mim de hora se confundindo mais. A banha está mais over de que está passando aqui na Nossa pelo qual toca agricultura. Dankzij abo que dat cria é brug, que é medo que o reclama, de que men danken símbolo lo aposta, não tem que mais largo para chegar, porque o que men não só não é busca corsolta bien para agregar valor na cena. E não também nada dentro, não pode provar. Sinta bom palo que também nada, essa mentalidade é de pobre, não existe de pobre, é mentalidade pobre. Salia fora e busca e cospa para assim então querendo. E não é bem dilante a ranha. Não sei que ela pode alunas lá. Para social media então vai com lá que programa tá duro. Não, But together we are the change. não, nós temos duas damas que não forte com cabeça, com amor para o país, né? Então você não é para Europa, botem uma na logo na porta. Não, não passa botei, não. Kom. É daqui Shadi. Sempre está outro host do programa aqui Shadi com o também host do programa que é só para nós tem lugar que para nós sinta, é só para nós tem bebida, com sanduíche para beber, com sanduíche para comer. E então show com começamento e acabamento para mim que para mim finalizar e visita na nossa website aqui para sobrar de mês. Me quero se nos a dedicar a gente e programa nesse website e ainda bom ao Arthur Course. Sim, claro. Want we hebben alleen 12 boeren in dit gebied, heel uitgebreid. Maar als je naar Noticia gaat, daar komt iedereen uit. Als je naar beneden scrolt, hier mogen alle groenkerels en iedereen mogen een blogje inleveren met je telefoon een filmpje maken of een stukje schrijven met je eigen credits, met je eigen telefoonnummer, alles. En als er andere boeren zijn die hier ook willen, die kunnen we bij je Compra Lokaal, daar hebben we nog niet over gehad. Je kan nog even naar beneden scrollen. Of koks die veel lokaal koken, die kunnen receptjes delen. Die hebben bijvoorbeeld als carafe bijvoorbeeld. Waar? Even iets naar beneden, hier zo, even hoog. Zij zegt nee. Ja, die heeft ook leuke receptjes gedeeld. Die heeft een heel leuk filmpje gemaakt. Hoe je die pickles uit maken van lokale eieren. En zo die ook. Zijn dat dan rode eieren? Ja, nou dus als je dan nog verder naar beneden scrolt, zie je daar hoe je het kan maken. Het hele recept is gedeeld zodat, om te stimuleren dat we meer lokaal koken en ook kunnen leren van welke groenten van. Het lijken net radijsjes. Leuk, Ja, hè? leuk hè? En we hebben bijvoorbeeld ook een heel leuk recept van sushi gemaakt van de lokale producten. Ja. Dus het is een verrassing. Oké, dat is sushi met een D, dus doosje. Ja, eigenlijk wel. Waar kan ik dat vinden? Ja, Noticia, ga maar weer terug. Maar we deden ook bijvoorbeeld. En waar vind ik die? Naar beneden scrollen.
Want ik zie hier inderdaad die bananencake. Ja, bananencake als je bananen Het leuke opent. is, we hebben Yucca ook verschillende categorieën. Dus Bijvoorbeeld je kan het- eentje hier, de mevrouw in het blauw. Die heeft eentje nog omhoog, ietsjes omhoog. Zij legt uit, nee, hier naar beneden. Oh, je bedoelt die Daar- Ichi Witte ding? Ja, Ichi Ja? Witte ding, die heeft een heel mooi verhaaltje waar de naam Knoepel vandaan komt. Dus dan kan je dat ook weer lezen. Als je erop klikt, dan zie je alles erop. We hebben restaurants gevraagd of ze recepten willen delen. Maar ook andere boeren. Dus we willen niet, het is together we are the change. En de website is voor het volk, voor ons. En voor de Knoeperenang. Als zij hierop willen, dan kunnen ze dat. Dan kunnen ze gewoon foto's aanleveren, informatie. Maar het is niet een advertisement, want we zijn community building. Het is dat je knowledge deelt. Dus Ja. hoe verbouw jij jouw papaya of jouw of whatever, any thema. En het mag in elke taal. Mag elke taal. Se portano a patrimento, holandês, tanto assim aqui, dentro do idioma internacional. Dat zijn de multiculturele samenleving. Klopt. Dus laat het En ik zeg nog met trots dat we hier 4 talen spreken. Ja, nou denk dan meer. Ja, in mijn geval zeker. Ja. Hey, En ja. dan had ik nog als bij Contra Lokaal bijvoorbeeld, even voor de boeren, onder Contra Lokaal. Ja, en dan Onder even compra lokaal. Ja. en dan even naar beneden. Ja. Die hebben even uitleg over ons logo. Maar hier hebben we een kaart, iets naar beneden. Hier zien we farmers, farmersmarkets, supermarkets, restaurants. Ah, daar gewoon een mapa die voor. Oké. Mercados, knoeperennaam, supermercados, En wat ik hier zie, dit is echt heel professioneel. Voor mensen is niet goed op je waard. Dus se você vai solamente ir colocaram e in mercado, né? En je kan met je cursor naar de Zeg plek de toe. supermercado, né? O produto na lugar. Als je dan opent met je cursor, of als je een farmers pakt, knoeperennaam, helemaal links. Even aan. Hier zo. Nee. Op de pagina. Ja? En dan gaan we naar zo'n geel balletje op de map. Marcio de Barber. En dan zie je daar hun Facebook. Ja. Of Instagram in dit geval. Instagram, Facebook. En dan Saturday morning they are hier verkopen ze de volgende foto met hun Facebook. Of als je nog naar een andere gaat. Rancho, Ja, melk, yoghurt, kaas. hebben ze een Facebookpagina en soms staat het nummer erop. Soms als ze een markt hebben, dus mijn Ons Babelina, Knoepoe, ja. Knoepoe, die heeft, en dan staat er op zaterdagmorgen tussen 10 en 12. Of waar we vandaag waren bij de Marche Fresh, de Fresh Market. Als je nou iets naar beneden gaat met je cursor, dan bij Roy Santo hebben we de Fresh Market. Hier hebben we alle boeren staan. Ja, omdat niet alle culturen dan willen op de kaart vanwege diefstal. Ja. Die willen niet bekend Vanwege worden. privacy. En privacy. Ja. We hebben dus ook de mogelijkheid onder de kaart dat je daar met je telefoonnummer of whatever jij wil, Facebook, Instagram, WhatsApp en wat je dan Dus verkoopt. aqui na Rio tem informação se São Paulina, Medical Plantation, Menino Scope, Afrika Scoran, Tola Eco Family Farm. Dus alles wat bij jullie althans bekend is, wordt hier Wat staan. bij Iedereen ons mag zich aanmelden. binnenkomt of aanmeldt, zetten wij hier gratis als free publicity erop. Kenapa isang ainda não está mencionando aqui na anto já se não estava conhecendo ainda agora que eu estou conhecendo por contactar assim na destacar também boa produção também eu para botar de assim na boa porcaria que compensar aqui na of que tem interessado binnen een restaurant of een supermarkt. Ja, en kan het volk ook daar kopen, maar de boeren kunnen ook verkopen. Ja. Wat nog iets? Ja, ik weet het niet. Nou, het is eigenlijk zoveel over wat er hierop staat. Dus als de boeren extra publicity en marketing zouden willen, kunnen ze dus een blogje schrijven in kapitaal, een filmpje maken. En moeten ze daarvoor betalen? Nee. Want dat willen ze natuurlijk meteen weten. Gratis. Dus ja, we staan ja. Gewoon die nog die paga. Omdat het een movement is. Ja. En die blog die we plaatsen bij Notitia, die gaan we ook weer promoten op onze social media waar we mee.
Mensen kunnen zich informeren via allerlei verschillende wegen en wij zorgen ervoor dat de informatie van de boer daar terecht komt. Ik kan op één klein dingetje terugkomen en dat is even onze sponsors. Dit is natuurlijk niet gratis, want hoe gaan we zorgen dat zo'n website bestaat? Hoe gaan we zorgen dat filmpjes op het Ja, volgens mij staat het onder Apoyo, hè? Ja, als je naar Apoyo gaat, dan naar beneden scrolt, dan zie je een overzicht van onze sponsors en donateurs. Naast heel veel particuliere donateurs die we hebben Die gehad. heb ik inderdaad hier ook gezien. Ja. Zijn er een groot aantal bedrijven en organisaties die ons hebben gesteund, die geloven in de agricultuur van Curaçao. En die willen dat de landbouw van Curaçao ook echt een boost krijgt. Dus de reden dat we dit gratis kunnen aanbieden voor alle bewoners van Curaçao en alle toeristen van Curaçao en alle boeren van Curaçao. Is gewoon omdat deze organisatie... ben je dat zelf? Dat ben ik zelf. En eigenlijk Studio Roots, dat is van Barbara. Ja. Omdat jullie zelf dus ook bijdragen aan... Nou, 6 jaar lang, 3 maanden fulltime. Ja. Nee, maar ik bedoel, uiteindelijk, kijk, 5W Press bestaat ook omdat ik erachter zit. Ja. En omdat ik het een en ander financier. Ik werk natuurlijk zelf op sponsoring, maar het zijn sponsors die anoniem willen blijven. Maar ja, hoeveel daarvan moet je 5W Press bestaat niet als je niks doet. Hetzelfde, de Hidden Green Movement bestaat niet als jullie niks doen. Nee, dat klopt, maar we zien wel, wij kunnen het niet alleen. Dus het is niet die 2 dames die dit wel allemaal doen. Nee, we hebben het alleen maar kunnen doen doordat iedereen ons hielp, doordat we uitgenodigd worden in mooie programma's zoals deze. Ja. Dus jij ook enorm bedankt. Ja. En het is echt together we are the change. En we hopen gewoon hiermee een zaadje te hebben geplant op Curaçao. Zodat, er zit wel wat meer aan te komen, maar we zijn er ook in afwachting. We kunnen nog niet te veel over uitweiden dat er wel een follow-up komt. Maar we hopen gewoon dat we zaadjes planten zodat het een balletje verder gaat worden. Ik heb ook in het verleden een schip gebouwd om de vervoerenvracht van A naar B zonder CO2, waar we cacao milieuvriendelijk vervoeren, onder andere. En daar heb ik ook gezien dat het balletje is gaan rollen en dat het nu we bijna een soort van floten hebben. Dus als je ergens een zaadje plant, dan gaat daar wel weer iets verder uitgroeien en dat is een hele moeite. We zijn ook nog bezig verder. Ja, dat gaan we zeker zeggen. In Otrobanga zijn we bezig om te kijken of we daar ook iets educatiefs voor leerlingen. Wacht, laat ik het eerst beschrijven. Vorig jaar was het Kaya Kaya Straatfestival en we dachten, hoe brengen we de boeren in de stad? En dat hebben we kunnen realiseren doordat we van de 12 boeren mooie platen hebben gemaakt die nu voor 5 jaar lang in Otrobanga hangen. De locatie is op de IJzerstraat tussen Barrio Hotel en Pura Holanda in. Daar hangt een expositie voor 5 jaar die we openstellen voor onder andere de bewoners in de stad, maar ook voor schoolkinderen. Er zijn en toeristen die Otrobanga bezoeken. Ik moet zeggen, het is een eye-opener voor iedereen die daar langs wil komen. Op verzoek geven we ook rondleidingen, dus als mensen daar meer van willen zien, meer van willen weten, om daar een rondleiding, dan kunnen ze even contact te nemen. En we zijn ook bezig om gidsen daar verder in op te leiden en in schoolprogramma's te maken, zodat we midden in het hartje van de stad onze agricultuur, ons bewustzijn er ook wel weer kunnen vergroten. En dat de leerlingen ook Ja. Ja, dan zijn we zo langzamerhand, zitten we tegen het einde aan. Ik heb elke week, dus zojuist tijdens het testen vonden jullie dit zo geweldig, mijn theater. Ja, het is heel erg Nós temos teatro 5W Press aqui na Camina tour edition. Met een bonita quote of bonita fragmento voor película. E mesmo ora me que anunciar também que mesmo coisa ano passado, me saco é ano que de 2024 me não assim, pero ano passado me start é cinema movie club, caminho tour simang a trove me tava te compartilhar para javiar, né, película.
E me também começa a se atrove, começando entrando a me também cria uma secção especial de programa que também caminha nosso paraquedo com tigre budget, que tá película, né, que tem um impacto histórico ou um impacto cultural para a humanidade. E mirando o tema que nós estamos papiando a DJ, me disse que me também busca um curso que tem a ver com agricultura. E é o motivo de como aqui este título aqui não somente tem a ver com o tema como acaba de conversar com o Bárbara e com a Reina aqui lá. Aqui é um fragmento aqui e a película aqui que também está disponível no meu WhatsApp channel. Amanhã entrante de Sor de Merdia, pois se você não tem nada de assim amanhã, que já domingo, riba meu website, você vai ganhar uma película disponível. E a película aqui, permite-me. Zo, dat praten, daar krijg je hoesneigingen van. Sim, a película aqui está a película Animal Farm. E o motivo de como aqui é para Animal Farm tá door como atende. Não mais tempo passado, eu estava tendo evento caminho matinê de ensinança da papia, o conteúdo de Animal Farm não está adequado. Eu não compreendo de como, mas sim, escuta. A mim, sim que tem a motivação de aqui com Animal Farm não está adequado. A mim que biseriba me berto, a mim sim tem ele adequado. Mas sobre Animal Farm tá boek que aunque tá boek para muita, é assim algo hobby over de que tá real life. Ja, o gente tá quer que sobre nos parse outro, nos mister confia outro. Então é coisa bonita de conta aqui tá que bota bem essa coisa não é verdade. E ja, me não tem echt pida para sobre ja, bom, por que echt pida for de película aqui, door que uma combinação de imagem e também narração. Dus je hebt er zo'n verhaalverteller bij die het voorleest. En ja, af en toe hoor je dialoog ertussendoor. Maar het wordt vooral voorgelezen. Dus aqui is een pida chiquito. Dat is het tema. Het tema musical, het soundtrack die película aqui. Que é gravado em 1954. Ora, boa é qualidade de película aqui. Bom, não te quero que te chegue, tá? Pero nós vamos escutar um fragmento de Animal Farm que vou por ganhar entrante de Sor Akirato riba meu website e te guardo publicar e vou por aqui integralmente. Dus vou não ter de download, vou por streaming riba meu website e esse aqui é o fragmento que eu quero compartilhar. Vamos aqui. E lo que nós acaba de ver bem a imagem aí, você não que capaz de não, acaba de queimar toda a coisa que o agricultor é burro, estava maltratando com os promédios, é suíte, é cuchuna, é palo, e não acaba de queimar toda a coisa que estava usando contra de não. E bota tende ding ik kan die também com nanga integrar o sonido de animal dan que algo também que bonota mira mas je ziet dat niet meer terug in tekenfilms. Weet je nog vroeger als je Tom en Jerry zag en je hoorde Tom lopen, hoorde je altijd dan hoorde je van die dikke blazers. En als je Jerry zag lopen, dan hoorde je van die xylofoons, die hoge toontjes.
Nu en dan para keer niemand staat erbij stil dat daar gewoon een heel orkest zat die zat te kijken hoe die dingen bewegen om daar stukjes muziek in te spelen. En Animal Farm is in 1954, in 1954, na een película aqui. Mijn moeder was gewoon 10 jaar oud toen die film is gemaakt. Mijn moeder was 10 jaar oud toen die film is gemaakt. En toen we meer het tempo in en dat we comprenderen wat de relatie is tussen muziek enerzijds en geluid. En hoe je dat kunt combineren en daar één mooi geheel van maken. Tegenwoordig is het van, heb je een leuke rapsong of zo? Of heb je een leuke hardrock liedje of zo dat ik eronder kan zetten? Zo doen ze dat tegenwoordig. Ja, maar ja, precies, maar tegenwoordig is het gewoon beeld met achtergrondmuziek. Het is geen samenwerking meer. Maar dat is ook weer een heel onderwerp apart. Ja, op zich. Ja, op zich, ja. Nee, omdat... Met de hele ontwikkeling van de technologie en hoe snel alles gaat en hoe eigenlijk het ambachtelijke vakmanschap en hoe de kwaliteit, het verlies van onze kwaliteit doordat alles snel is en kwaliteit naar kwantiteit moet zijn. En dat we terugkomen ook op de impact van die social media, moeten kunnen scoren. Precies. Hier moet je je tijd voor nemen. Ja, kwaliteit. Ja. Hier moet je echt je tijd voor nemen. Je moet ervoor gaan zitten. Je moet er ook even over gaan nadenken wat er in die film wordt gezegd. En het doet toch wat, hè? Dat je zegt dat je kippenvel. Ik kreeg daar net kippenvel van, ja. Omdat terwijl ik kijk, realiseer ik me al die dingen tegelijk. Sommige mensen kijken ernaar en denken, ja, leuk beeld, leuk muziek. En ze staan er niet bij stil hoeveel energie daarin zit, hoeveel liefde ook daarin zit. Aandacht, maar ook het gedachtegoed van George Orwell, de schrijver, om dat over te brengen op het scherm. En een ultimo piece de trivia, aqui, nou, is gewoon leuk om te weten. Dit is de eerste tekenfilm die op Engelse bodem is gemaakt. Dus ik heb het primeiro cartoon trabalhar na Inglaterra. E até queda bonita. De 1954. Ja, de forma que está chegando na final de podcast aqui, me estou super contente com você não tá aí comigo, com você tomar tempo para sentar comigo. Tá quedando somente uma pergunta. Tem algo que você quer compartilhar com o público que assiste ou que escuta? Ja, wat ik heel graag nog zou willen zeggen, is dat iedereen is deel van de movement. Het is niet 2 mensen die de movement doen. Wij zijn even de stem, laat ik het zo zeggen, van de movement. We spreken nu even in het Nederlands, maar de movement is veelstemmig, veeltalig, veelkleurig, alle productietechnieken komen voorbij, alle boeren komen voorbij en wordt ook deelnemer van de movement. Deel die informatie die je hebt over de landbouw, deel de informatie, de kennis die je hebt over producten en sluit je aan, laat het weten en samen zijn we groter. Ja. Was dat alles wat je uit het Ja, eigenlijk wel. Samen zijn we de verandering voor een positieve Curaçao, voor ons volk. Nou. E de forma que, querido viewer, querido televidente, nós chegamos na final de outra edição de The Brunch with Maui Show. Para mim, maneira sempre, está honor e prazer, me está coisa que eu smaak. Me está do director, apresentador, acompanhador de 2 co-apresentador AUE, que compartilha com você também na atividade diária e que contribui para a economia de nosso país, compartilhando assim aqui informação de produção de comida local aqui na Curaçao. Pues no te queda nada otro de agradecemos también atención, deseamos un feliz día domingo, disfrutar de día y la nos visite una próxima oportunidad. Let's go to the outro. That's all, folks.